Hallo lieve jongens en meiden, welkom bij weer een nieuwe instructievideo van Begrijp ik Lezen. Vandaag gaan wij een tekst maken in Junior Einstein. En in Junior Einstein log je in met jouw voor- en achternaam, aan elkaar kleine lettertjes en het wachtwoord is 4 keer een 3. Dus 3, 3, 3, 3. Mocht het niet lukken, stuur dan even mij een berichtje zodat ik voor jou de inloggegevens kan checken en je daarna aan de slag. Als je hebt ingelogd, zie je weer dit scherm van je weektaak. Zie je die niet? Klik je bovenin op het pijltje en dan kun je op weektaak klikken. Nou, doe je dat, dan zie je dit wel voor je. Nu zijn we op de maandag, maar het is vandaag dinsdag. Dus ik klik op dinsdag en dan zie ik daar een tekst klaar staan. Namelijk, Kivit gaat op reis. Ik klik op de tekst. En in deze les gaan wij leren het plaatje en de tekst met elkaar vergelijken, tijdstippen en plaatsen herkennen en de tekst kort navertellen. Dus dat gaan wij oefenen. Wat ga je doen? Voordat je gaat lezen, let je eerst goed op de titel, de plaatjes, de tussenkopjes en op opvallende woorden of getallen. Lees ook van iedere alinea de eerste en de laatste zin. Waar denk je dat het verhaal over gaat? Misschien weet je al iets over het onderwerp. Je gaat dus eerst de tekst zelf een beetje onderzoeken, zonder dat je echt al gaat lezen. Wat gaan we verder doen? Je gaat een verhaal lezen over Kivit en Beer. Wil je het verhaal navertellen? Lees dan alles heel langzaam en denk goed na over wat je leest. Wie doen er mee in het verhaal? Wat lees je over deze hoofdpersonen? Je moet de tekst dus goed gaan lezen daarna. En dan kan het dus niet zo zijn dat ik in de tijd dat je het gemaakt hebt, dat ik daar maar 2 minuten zie. Want als we de tekst goed gaan lezen, dan zijn we al 2 minuten bezig alleen met de tekst lezen. En dan moeten we daarna de vraag nog maken. Dus werk niet te snel. Dat is zonde. Heb je dit gelezen? Klik je onderaan op doorgaan en dan komt er boven te staan wat je moet gaan doen. Bij de eerste vraag staat er: lees de tekst toch niet. We gaan de tekst dus niet lezen. Of in ieder geval nog niet. We gaan hem eerst weer even onderzoeken. Lees de titel en bekijk de plaatjes. Daar beginnen we dus mee. Wat zal de schrijver bedoelen met de titel van het verhaal? Zo ga je dat dus aanpakken. En dan ga je de vragen beantwoorden. Heel veel succes en tot de volgende keer. Doei!